Het is waanzin, 9 april, de dag dat Toyota in Nederland 26.000 auto's veromhelpt omdat er wat miswezen zo met het stuur. Het is ook de dag dat er voor 3 auto's in Gietjerk een complete tunnel komen mat. En in Bient, zo we het bij striptekenaar Dick Matena in Amsterdam. En welkom bij Bient. De verkiezing van de Frieske onderneming van 2014 komt heel tijd dichterbij. Body & Fit is een van de 3 nomineerde bedrijven. En wat opvalt is dat er een soort jonge mensen werkt. Ontspannen sfeer. Dus we zien jonge mensen en ze nou dan even oude hoeren dat kennen. Maar als er wat moet gebeuren, dan ben je er ook mee in al. Dus dat is wel, dat is denk ik wel de kracht van het bedrijf, dat iedereen, ja, het is mee in al. Begin jaren 90 had de verneemde striptekenaar Dick Matena het verhaal van het zien van Mattens Afke, beter bekend als Afkes tiental oerzetten in een stripverhaal. Deze strip van de Frieske klassieker stiet toen nog in de Donald Duck, maar daarna werd er niet meer mooi dien en verdween het in de kost. Ontnota, want correct 20 jaar later komt het stripverhaal van Afkes tiental toch nog uit in boekvorm. We zochten de tekenaar op in Amsterdam, maar ik praat nou eerst met Sepp van der Kaden van Uitjouwerij Personalia. Welkom, meneer van der Kaden. Dank u wel. Ja, we zullen elkaar tutoyeren en we doen het in het Nederlands. Ja, want de keuze Nederlands of Chinees. Hè? Ja, precies. En dan wordt het in dit geval echt Nederlands. Ja, de vraag op ieders lippen die brandt eigenlijk: waarom alsnog Afkes tiental in stripvorm uitgebracht na 20 jaar? Ja, waarom na 20 jaar? Eigenlijk heel eenvoudig. Dat is gekomen door één man, dat is Dick Matena. Die heeft voor ons in de tijd een cover gemaakt op ons verzoek voor het magazine wat wij ook uitgeven, Vertrek NL. Ik zal het heel kort even laten zien. Dit is het magazine en hij heeft Bommel getekend, want hij is een van de officiële bommeltekenaars. Op basis daarvan zijn wij toen verder gegaan met een Bommel Glossy die we toen hebben uitgegeven. En de Bommel Glossy was zo'n groot succes dat wij op een gegeven moment een goede vriendschap hebben opgebouwd met Dick Matena en ook zelfs een nieuwe Bommelstrip hebben laten maken door Dick Matena. En toen op een gegeven moment belde Dick Matena mij op en die zei: Sepp, moet je nou horen, ik word benoemd tot levend erfgoedhouder. Voor mij 50 jaar stripkunst die ik de afgelopen 50 jaar heb gedaan. Want even voor de goede orde, hij is echt een hele grote, hè? Dick Matena. Ja. Als je het hebt over een bepaalde rangorde, dan staat hij bovenaan in Nederland? Ja, hij staat heel ver bovenaan in ieder geval, met een paar grote goede vakbroeders, maar hij staat zeker bovenaan. Waar hij onder andere bekend van is geworden is dus door Bommel, omdat hij de officiële opvolger is van Marten Toonder. En hij werd dus geëerd voor zijn 50 jaar stripkunst, waar onder andere heeft hij gewerkt voor onder andere de Donald Duck, maar ook voor Playboy, voor de Tina, noem het maar op. En in de Donald Duck heeft hij in 1994 ooit Afkes tiental verstript. Dus op verzoek van de Donald Duck is dat gebeurd. Naast ook Pietje Bel, Kruimeltje, et cetera, heeft hij ook allemaal in de jaren 90 heeft hij die verstript. Maar die zijn al, Pietje Bel en Dick Trom, het zijn allemaal uitgekomen, al in boekvorm? En ook in boekvorm, behalve Afkes tiental. En wij dachten van, wij moeten een eerbetoon geven aan Dick Matena. Toen hebben we dit boek gemaakt. Dus dat is 100 pagina's dik. 100 pagina's dik is overigens ietsje dikker dan 100 pagina's. En daaruit kwamen wij toen erachter, door de research die we hebben gepleegd, dat Afkes tiental inderdaad niet in boekvorm is verschenen. En deze pagina is van Afkes tiental? Die is van de Afkes tiental. Die kunnen we nou zien? Ja, ja, dat is dit verhaal. En daar heeft hij dus daar hebben we de eerste pagina van genomen. En toen kwamen wij op het idee, Dick, is dat dan niet een heel mooi moment om dan alsnog dat boek als stripvorm uit te brengen? Want hij is toen gepubliceerd, maar nooit in boekvorm. Ja, maar de vraag is natuurlijk, waarom niet? Waarom niet? Wel Pietje Bel en niet Afkes tiental? Misschien heerste er toen ook een economische crisis in de bladen. Zou dat het zijn geweest? Waar we nu ook in zitten overigens. Dus dat zou een reden geweest kunnen zijn. Ze hebben toen succesvol een aantal boeken gedaan. Ik weet eerlijk gezegd niet de oorspronkelijke reden waarom de toenmalige uitgever dat niet heeft aangedurfd. Nou, wij vinden het in ieder geval hoog tijd om dat het wel te laten doen. Dat heeft voor ons twee hele belangrijke redenen. Dick Matena is dus nu uitgeroepen tot levend erfgoedhouder. Dus de naam Dick Matena is op dit moment gewoon iemand die ook daadwerkelijk op dat voetstuk gezet moet worden. En waarom dan ook niet met zo'n prachtig mooi stripverhaal wat hij ooit heeft gemaakt, maar nog nooit in boekvorm is verschenen. Over Afkes tiental, want even voor de goede orde, dat is echt een heel, want ja, het is natuurlijk wereldberoemd, vooral ook in Friesland. Ja. Maar het is ook buiten Friesland wereldberoemd. Ja, zeker. Als je kijkt, de exacte aantallen weet ik niet. Maar we weten wel dat er zo'n 60 drukken van Afkes tiental, gewoon het kinderboek Afkes tiental, zijn gemaakt. En
dat is enorm. Dat is enorm, want als je rekening houdt met minimaal 2000, 5000 exemplaren per uitgave, nou reken dan maar uit, dan kom je op heel veel exemplaren. Honderden duizenden zou je kunnen zeggen. Dus wat dat betreft, dat is nog even los van de vertalingen die er zijn gemaakt. Hij is ook vertaald, het boek, in het Fries. Dat heeft ons overigens ook uitgedaagd om het stripalbum die wij in het Nederlands gaan uitbrengen, maar die gaan we ook specifiek nog laten vertalen naar het Fries. Door Jan van der Weg. En Jan van der Weg is de vertaalster die ooit het kinderboek Afgestiental heeft vertaald naar het Fries. Dus het kinderboek. Dus hij gaat dus nu ook het stripboek vertalen voor ons. En daar zijn we enorm vereerd mee. Ja, dat snap ik. Je hebt net al eventjes aangegeven de grootheid van de tekenaar Dick Matena. Ja. We zijn ook even bij hem langs geweest in Amsterdam. Ja. En daar kunnen we nu even naar kijken. Leuk. Ik ben niet zo'n verzamelaar van mijn eigen werk. Dus ik heb het heel lang niet gezien. En dan is het vreemd om oud werk terug te zien. Ik vind het moeilijk hoor, dat soort die oude... Ik zou het eigenlijk helemaal over moeten tekenen, jeetje. Ja, die 44 pagina's gewoon helemaal over moeten maken. Nou, ga niet zeuren. Waarom Afgestiental? Omdat ik in de tijd dat ik dat maakte, was ik bezig aan een serie bewerkingen van jeugdboeken. Echt klassieke jeugdboeken. Of het nou Afke was of Kruimeltje. De basis was er eigenlijk wel allemaal armoe. En toch een soort kneuterigheid van die armoe. Ja, ik vond dat als kind heerlijk. En daar ook heerlijk om te tekenen. Die platte, hoe noem je dat? Dat Friesland of Groningen of Drenthe of die polder. Dick Trom speelt ook in de polder, maar dan wel meer in Noord-Holland. Maar tekent leuk. En dan moest je het bewerken, je moest het eerst herschrijven, want wat ze ook met films doen, hè? Hakken, snijden, een beetje veranderen, een beetje aanpassen. Zoveel mogelijk intact laten, maar toch wel aanpassen. Daar ben je meestal een maand of anderhalf mee bezig. En dan moet helemaal getekend worden en gekleurd. Ik deed veel, kleurde ik zelf ook nog. Dus inschilderen. De meeste andere tekenaars lieten dat door kleurstudio's doen. Maar ik vond het wel hartstikke leuk werk om te doen. Dan was je toch al gauw 6, 7 maanden onderweg. In Nederland stelt het ook niet zo verschrikkelijk veel voor, dat striptekenen. Dan moet je toch echt meer naar België gaan, naar Frankrijk. Het is altijd een beetje onderschat in Nederland, een beetje onder... ja, mensen denken per definitie dat het alleen maar voor kleine kindertjes is en zo. En dat het allemaal makkelijk is. Nou, dat is dus echt niet. Ik heb altijd geprobeerd dat vak om het zo goed mogelijk te doen en zo mooi mogelijk te maken. Zo ben ik ook in de literatuur terechtgekomen. Om te laten zien wat er allemaal mee gedaan kan worden. Het is niet alleen maar poppetjes die heen en weer rennen. Je kan er hele mooie dingen mee doen. Dus voor mij is het verhaal in elkaar draaien en tekeningen erbij maken. Dat is zo'n automatische handeling. Dat bepaalt je hele leven. Ja, het valt me op. Zo begon de reportage. Hij kijkt niet graag terug naar zijn oude werk. Nou, die conclusie wil ik niet trekken. Het is wel zo dat hij voortdurend bezig is met zijn werk. Het is iemand hij is nu 70. Als ik het goed heb, wordt hij volgende week 71. En hij werkt nog steeds. En voor een kunstenaar, maar dan ga ik op de stoel zitten van een kunstenaar, is het werk waar hij op dat moment mee bezig is het werk waar hij op dat moment mee bezig is. Weet je? En dan is het andere bijna alweer vergeten. En natuurlijk krijgt hij wel met een bepaalde trots op zijn werk terug. Want toen wij dus dit boek aan hem overhandigden, een paar maanden geleden, toen zag je wel degelijk trots in zijn ogen. Dat had hij wel zoiets van, zo, dat is toch wel heel mooi. Ja. En dan zie je ook de veelzijdigheid en de productiviteit van één man. Maar ik denk dat het meer zit in het feit, hij is nu alweer gefocust op 1, 2, 3 andere projecten die hij nu alweer op zijn bureau heeft liggen. Ja, het is ook een beetje kunstenaars eigen, hè? Gewoon om altijd inderdaad vooruit te kijken. Ja. Nog eventjes over Afgestiental, want voor welke doelgroep is dat nou eigenlijk bedoeld? Nou ja, ik denk niet de illusie dat we opeens de kinderen die vroeger, het is in 1903 is het boek verschenen voor de eerste keer.
Ik heb niet de illusie dat we dan die kinderdoelgroep hiermee weten opnieuw te bereiken. Ik denk dat we vooral een stukje sentiment zullen aanspreken. Ja, moet er wat dat betreft ook nog een beetje veranderd worden? Is het nog wel van deze tijd, dit verhaal? Nou, het wordt steeds meer van deze tijd gezien, de hogere werkloosheid. Want daar speelde zich natuurlijk wel het verhaal in af. Het was een socialistische schrijfster en het was pure armoede waar het verhaal ook over gaat. Met 10 kinderen. Nou, dat hebben we op dit moment niet meer zoveel, dat mensen 10 kinderen hebben. Maar het is wel zo dat het natuurlijk wel wat slechter gaat. Dus een stukje herkenbaarheid. Het is in ieder geval denk ik een historisch document. Waardoor ook de mensen die nu leven een goed beeld krijgen van begin jaren 1900. Oké, nou, hartstikke bedankt voor uw toelichting. En het oktober, daar leidt het stripverhaal van Afkes Tiental in de winkel. Deze week hebben wij omdenken van de verkiezing van de Friese onderneming van 2014. Body & Fit van het Jereveen is een van de 3 nomineren. Via een webshop verkopen zij voedingssupplementen, dieetproducten en superfoods. De verkoop gaat elk jaar met sprongen omheen. De nijbouw onder A-zon is na goed 3 jaar alweer te Lieds. Het is een jong bedrijf, maar over het generaal jonge werknemers. Zijn we een beetje bij? Ik ben op mijn 15e begonnen en inmiddels zijn we 9 jaar verder. In het begin stond ik zelf eigenlijk alle pakketjes in te pakken. Aan de balie, het bijvullen van de schappen. En zo ben ik op een gegeven moment, er komen meer mensen bij. Ja, zo kon ik mezelf steeds meer bewijzen en zo ben ik uiteindelijk omhoog gegroeid naar wat ik nu doe. Body & Fit heeft een nieuw gebouw onder A-zon bij het Jereveen. Het zit er nog maar een paar jaar, maar is nu alweer te Lieds. Daarom hier verdubbelt de capaciteit. En dat alle jaar voor deze producten. Sportvoeding, voedingssupplementen, dieetproducten en superfoods. Alles online via de webshop verkocht. Een jong bedrijf met jonge werknemers die hier carrière begonnen. Goedemiddag, bodyandfitshop.nl. Ik werk hier nu denk ik ongeveer 3 jaar. En ik ben stop met mijn studie. En toen ben ik hier eigenlijk aan de slag gekomen. Ik wilde eigenlijk een bijbaantje hebben. En toen wij nog heel iets waren, toen ben ik als inpakker hier aan de gang gegaan. En zo stadig aan ben ik wat omhoog gegroeid. En nu zitten we hier met een hele grote bezetting. Dus dat is eigenlijk fantastisch, toch? Ja, welke creatine gebruikt u? Adres, telefoonnummer. Dus als er wat aparts gebeurt, dan hou ik u op de hoogte. Ja? Goed. Denk ik, hè? Een jong bedrijf met een hele grote jonge mensen. Een goede sfeer en eigenlijk alles kan in overleg. Dat is ook wel heel mooi. Ik bedoel, ik heb cijfer naar boven erin van Sansa, ik heb dit of alles giet in overleg. De ontspannen sfeer. Dus als je een jonge mensen en ze nou dan even oude hoeren dat ken. Maar altijd wat moet gebeuren, dan ben je er ook meisje in handen. Dus dat is wel, dat is denk ik wel de kracht van het bedrijf, dat iedereen, het is meisje in handen. Van 100 pakketten in de week naar 28.000. Op dit stuit werken er 100 mensen bij Body & Fit en na de uitbreiding moet dat er 174 worden. Er lijkt het geen eind aan te komen. Ja, als het hier gewoon elke dag netjes klaar is en alle pakketten zijn weg. En ja, die uitdaging wordt steeds meer, want we groeien, we dubbelen eigenlijk, ik zal het afkloppen, maar we dubbelen eigenlijk nog steeds elk jaar. Dus gewoon die uitdaging elke dag weer en dat gewoon elke dag weer zorgen dat het goed komt. De website is vanzelfs van groot belang. Op dit stuit wordt het werken aan een nieuwe layout. Je hebt 1 product hier, korte uitleg erover. Wat is de inhoud? Hoeveel shakes haal je bijvoorbeeld uit een verpakking? Korte uitlegtekst. Nou, het hoort er allemaal bij. Ingrediënten, een stukje advies. We zijn nu heel erg bezig om een nieuwe sfeer eraan te geven. Nieuwe huisstijl, een nieuw logo, wat frisser, wat sneller. En wat meer informatie in plaats van verkoop. En ik denk dat we als bedrijf daar op dit moment wel klaar voor zijn en dat we die stap kunnen gaan maken. En dat is ook een ondersteuning wat de nieuwe website eigenlijk gaat bieden. Meer informeren en makkelijker en leuker, laat maar zeggen, een beleving hebben op een website. In plaats van weer een webshop binnenkomen en weer mijn productjes bestellen. De aanvraag voor de uitbreiding is diem. Takom hier met het nieuwe gebouw steen en zullen bedrijf haast 2 keer zo groot worden. En de finale van de onderneming van het jaar werd na week tiertje streekjocht uitstuurd terug de omroep. En morgen hebben we een reportage over Siepe hier, het derde bedrijf dat nomineerd is. Krijgt us mem aans nog huishoudelijke hulp? Is er plak voor paken in het verzorgingstehuis en willen mijn medicijn nog wel vergoeden?
Er wordt flink bezuinigen in de zorg en elke nien zal dat vernemen. De meesten die het werkje in de zorg moeten die bezuinigings uitvieren, maar de nederige ergernissen ten gevolg. Ik praat er met Evert Fokkema, vaste gast op de Waasje. Ja, Evert, ik ken jij altijd als een hele restige man, hè? Die je altijd wel overwogen zit. Maar Joert zit echt met de voet op tafel slaan, want de maat is vol. Nou, ik zal net met de voet op tafel slaan, want er stond er wel wat van zezen van de andere kant. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik zo starig gewoon echt wel eens een beetje ziek word van alle plannen die ik heb en wat er gebeurt. En de manier waarop de roer praten wordt. Ja, dus hebben wij nou een ergernissen top treien maken. Ja, dat die nog dreigen om bij treien te houden. Ja, precies. Maar alleen nog in de zorg. Ja. Nou, laten we beginnen met nummer treien. Want even, we beginnen met een voorbeeld uit de praktijk. Ja, we gaan het eerst even houden dat er hoe je het naar de zorgverzekeraars en naar de gemeenten en hoe daarmee omgaan wordt. Een prachtige verhalen. Komen wij een soort bijeenkomsten weer uitlijnen wordt van hoe een gemeente, en er zijn meerdere gemeentes, hoe die dat oppakken zullen. De zorgverzekeraar vertelt hoe ze het oppakken zullen. En ik zie daar prachtige schema's daarbij. Even een voorbeeld van zijn schema. Ja. Let me zien, jongens. Ja, ik ben er duizelig van. Zou je het waan? Ja. Maar wat net in het schema staat, en dat is echt een ergernis, wat net in het schema staat, en dit is een prachtig schema, dit is dan wat bij gemeenten een soort broek doet, dit schema. Ja. Wat er net in staat, is dat domwij gewoon 40% van de zorg gewoon niet meer uitgevoerd wordt in 2015 en 2016. En er komen steeds meer mensen die net naar een instelling verhuizen maaien. Dus eigenlijk als het weer omrekenen is naar personen, dan krijgt 1 op de 2 mensen gewoon geen zorg meer. En dat kun je zulke schema's net verhullen. Nee. En ik vind dat een hele slimme. En in dit soort schema's zie ik dan nog eens een keer dat er zoveel deskundigen erin treden. Alle mbo'ers die bijna uit de zorg komen, alle hbo'ers van waarom. En er komen hele batterijen aan deskundigen die mij elkaar uitfinancieren en mij elkaar voor de meesten bepalen zullen van daar krijgt wel zorg en daar krijgt geen zorg. En dus een beetje achter de tekentafel wordt alles bepaald, maar het gaat je wel om meesken. En dat steurt hij het meest. Het ben gewoon blauwdrukken. Er zit niks in die verhalen wat ik ger of heel weinig van wat gebeurt er nou bij die mensen thuis. En dan zeggen ze van ja, microniveau. Ja, wat nou microniveau? Het gaat om individuele mensen, individuele gevallen. En het is juist nou al dat er een heel soort mensen moeten de boord vallen waar gewoon geen goede opvang voor is. En takken hier dan wordt het echt nog veel erger wordt. Mensen met een lichte dementie komen tussen. Die moeten van de thuiszorg die bestehen. Terwijl er 40% van de thuiszorg gaat er aan hield je eruit. Hopeloos. Hopeloos. Dat is het nummer 3. We gaan nu naar nummer 2. Ja, even, het had een inleiding nodig of zit er eerst even een sjen? We zitten er even naar. We zitten er even naar. Ze was drogist in Amsterdam, gelukkig getrouwd. Haar zoon werd geboren in de hongerwinter. Na de oorlog beleefde ze de wederopbouw. We hebben heel hard gewerkt het land er weer bovenop te krijgen, zegt ze. En nu dit. Want ze woont al jaren in een verzorgingshuis, vlakbij haar zoon en schoondochter. Maar het huis gaat dicht. Zelfs als ik in mijn bed lig s'avonds, dan denk ik, ja, ik ben hier nog. Maar hoe lang? Nou ja. Want dan denk je, ben je zo oud geworden, waarvoor moet je dat dan nog meemaken? Ja, meestal moeten langer thuiswaaien bouwen, dat is nou van boppen al bepaald. En dus gaan er heel iets meer te huizen gaan er dicht. Ja. Dat is dus logisch. Ja, hartstikke logisch. Maar dan hebben we een meldpunt voor gedwongen verhuizingen is er nou. Er wordt een heel soort klachten erin chinnen. En dan hebben we een staatssecretaris die beklaagt zich over het feit dat zorgaanbieders op een gegeven moment mensen dwingen om te verhuizen. Maar dat denk ik van Doosluis gewoon op dit moment 40% van alle plakken en alle appartementen die verzorgingshuizen bij mensen net meer inbaaien. Dat is dit hier heel slim. En vervolgens zei ze dat zorgaanbieders zorgvuldig mee omgaan. Ja, wat denkt hij dan? Als het ook gewoon zei van de mensen net meer in een verzorgingstelling, dan komen de plakken leeg te staan. En dan zullen die zorgaanbieders toch huizen sluiten moeten. Dat ken het oors, want dat is de consequentie van het beleid. Maar dat is mijn probleem met het hele verhaal. Participatiemaatschappij, hervormingen. Maar ik is wel roepen, wat dan vervolgens besluit dat de mensen uit een verzorgingshuis verhuizen moeten naar een oorplak, omdat het er gewoon het net meer uitkent. Ja, dan mag ik net zeuren, want dat is het gevolg van het beleid. Vechten tegen de bierkaai. We gaan naar nummer 1. Ja, de grootste ergernis van Evert Fokkema, ja, dat gaat over het tal ontslagen in de zorgsector. Dit jaar verwacht het UWV dat 20.000 mensen haar baan kwijtraakt. Volgens het UWV was het banenverlies in de zorg- en welzijnssector vorig jaar 20.000. En ook dit jaar zullen er opnieuw 20.000 banen verloren gaan. Wij zien in de WW-cijfers terug dat het voornamelijk gaat om ja, eigenlijk in de hele breedte. Dus dat is van
helpende in de thuiszorg tot administratief ondersteunend personeel. Maar ook verzorgenden en verpleegkundigen. Maar het gaat met name toch om die laag gekwalificeerde functies. Die worden het hardst geraakt momenteel. Ja, 20.000 mensen die het volgt hier hun baan. Ik weet rekken binnen in de zorgsector. Dit hier nog eens een keer 20.000. En dan is het ergste nog die is voorbij. Nee, want de eerste maatregelen komen nog in 2015 en 2016. Dus we hebben al over 40.000 mensen. En dan hebben wij echt weer een minister Ascher, die komt met een plan, een forse injectie voor de zorg. Ik vind het echt propaganda dit, hè. Want er wordt nou zijn, ik denk dat de Europese verkiezingen eronder komen, dus dat daar een goed gebaar naar de die kiezer. Die binnen 22 mei? Het kabinet is ouderekkender door de kiezer, dus in 22 mei komt de nieuwe verkiezingen. Dat hier er net weer gebeuren, dan krijgen we op een plan waarin staat dat er 100 miljoen uitlutsen voor de zorg van een mega banenplan. En dan, nou krijg dat er 60.000 mensen, dat het volgend jaar de trend teruggaat, gewoon hun baan kwijtraken in de zorg. En dan was dus nog een mensen opleiding in als zorginstelling, maar die moeten dan ook nog wel heel bij de waan. Was mensen opleiding in, terwijl er zoveel mensen uitgang binnen. Wat met die mensen, als ze die één keer dat diploma hebben, wat moeten ze dan doen? Als wij gewoon de zorg vast een groot deel afschaffen. Ik vind dat echt, ik bedoel, hoef net vertrouwen geleerd te hebben om dat te snappen. En er komt ik nog eens bij, dat we het in dit filmpje mooi duidelijk maken, dat er een heel soort mensen, en ze nemen dat nog lager gekwalificeerden. Nou, lager gekwalificeerden, we hebben een heel soort mensen met een prima mbo-opleiding. Ik ben een grote voorstander van de verzorgenden in de zorg. Ja. Prachtig vak, mensen hebben een goede opleiding, kennen heel soort dingen. Ik denk dat die 80% van de zorg gewoon prima uitvoeren kennen. En net alleen bij de ouderen zorg, overal. Ja, maar die mensen gaan eruit. Ja, maar even wachten. We hebben wel maar eens on verkeers. Ik bedoel, dat is de democratie, deze partij. Dat is gewoon het regeerakkoord. En eigenlijk die kosten, die reizen de pan uit. Ja, maar van de zorgsector. Ik vind dat er op dit moment gewoon een cretologie, dat is al zolang het kabinet bestaat, maar dat is daarvoor ik al begonnen, laten we eerlijk wezen. Maar cretologie wordt gewoon verhuld van wat er daadwerkelijk gebeurt. En dat het oorsken in de zorg vind ik prima, maar het is straks in januari 2015. De gemeente moet zich daar rieden en de zorgverzekeraars moet zich daar rieden. Die komen nooit op die kleer, net oors, als een prachtig model wat uitgevoerd worden moet. En dan komt de minister, die komt met een verhaal. Terwijl de mensen gewoon met een prima opleiding in de zorg gewoon ontslaan worden moeten. Die komt mij een verhaal om oren mensen vervolgens weer een opleiding om te bieden zodat ze bij de WW rijden. En dan denk ik van, het is zelfs nog erger. Er wordt een heel soort geïnvesteerd in het introduceren van verpleegkundigen in de zorg. Maar er volle meer komen. Er zijn zoveel plannen voor verpleegkundigen dat nou al duidelijk is dat er net genoeg verpleegkundigen binnen om überhaupt die functies die nou geïntroduceerd worden in de zorg te betalen. Ja, maar nou ben je ook directeur van het zorgcentrum. Ja. Dat is eigenlijk, heeft ook kritiek op die broodheer. Ja, ik twijfel in om dit onderwerp op deze manier in dit programma te brengen. Want het bezit straks wel, maar ik wil met diezelfde gemeente met de zorgverzekeraar rond de tafel of alsjeblieft nog wel yield krijgen om de zorg te leveren. Maar ik vind dat er ondertussen mensen wel eens witte maaien van wat er op dit moment al gebeurt bij mensen thuis. Dat mensen verwaarlozen, dat mensen vereenzamen, dat een aantal mensen die ik dit hier oors in de verzorgingshuis komen, er net meer komen. Volgend jaar zal ik mensen met een lichte dementie zullen net meer in de verzorgingsstelling waaien maaien. Die bedoelen thuis. Ja. Bij alle gevolgen verdienen. En ik maak me echt grote zorgen. Maar is het dan nog wel leuk? Even, dan werken ze al jaren in de zorg. Is het nog wel leuk om te werken in de zorg? Want als ik die zei, ja, dan neem ze dan morgen nog wel skiën. Nou, als je het hoe 2015, 2016, ik hoop met meerdere collega's en die vinden dat mij dat het eigenlijk een kwestie is van op die reserves interen en volhouden. Want hoe het water hier komt iedereen erachter. naar je parlementaire enquête, misschien in de Tweede Kamer, dat het echt op deze manier dat kan. En dan zal het uiteindelijk weer te meer te komen. Maar ik maak me vooral zwaar gaan hoe die mensen, die dit hier al net, maar ik tak hem hier gewoon geen goede zwaar krijgen. Oké, die punt is duidelijk. Even het Fokkema. Tegen dank. Want Safir, Bient, is de morgen weer. Nou, daar is een keer weer Frieske Nijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige jong. Dag.